Hij zei, maar die oom is hier in Rustenburg. Ik weet niet of die mensen kennen hem daar. Hij is een baie bekende man. Koos Koekemoer. Koos Koekemoer. Nou ja, hij werkt daar bij een vriend van mij. Met de naam van Frans Pieters. Maar die oom, die oude fabriek. En al wat die oom doen, hij kapt zulke ronde wastertjes uit de staalplaat. De hele dag. En op een dag zei die Frans Pieters van me, Jan, oom, ik ga nou een beetje oorzien, maar kijk, die bezigheid die recht loopt. Die oom zei, waar ga je heen? Nee, maar ik ga Engeland toe. Hij zei, meneer, als jij nou daar in Engeland komt en je ziet misschien van Margaret Thatcher. Zeg van, ik zei bij groeten. Nou ja, die man is nou daar weg, maar hij denkt nou, die oom maakt zich maar een grapje, hij lacht ook nog naar oren. Hij is nou weg. Hij komt in Engeland, nou wonen in een zakenkamer eten bij. Groot zaken eten en Margaret Thatcher, die spreekster nou daar. Ze spreekt nog die mensen van over die wereld toe. En zo zijn het ook van die gelukkigen wat nou daar die tijd kans kreeg maar te ontmoet. En toen hij nou bij haar kwam, toen zei hij is Frans Pieters, hij is van Rustenburg, Zuid-Afrika. Toen zei ze, Rustenburg, Zuid-Afrika. Ken je voor Koos Koekemoer? Hij zei, ja, maar hij zei, die Veldersland, man. Hij zei, ja, ik ken voor Koos. Ze zei, wil je met van beide goed te zeggen? Hij zei, stikkende man, hij man. En hij zei, die mensen druk hem aan, hij wil nog uitvragen, hij is weg. Hij komt terug in Zuid-Afrika, maar die ding bekommer hem de hele tijd. Een paar jaar later gaat hij, of een jaar later gaat hij Amerika, diezelfde type ding. Koos zei van, meneer, als je daar in Amerika komt, zei van George Bush, ik zei, baie groeten, man. Maar nou bekommer die ding om, man. Kijk wat er nou gebeurt. Nou ja, zoals de story nou maar werkt, je weet, diezelfde, hij is toen weer bij zo'n eten en Bush spreekt hulle toe. En hij kreeg weer die gelegenheid om Bush te ontmoet. Hij is nou Frans Pietersen van Zuid-Afrika, van Rustenburg. Hoe zeg Rustenburg? Ken je niet van Koos Koekemoer? Hij zei, ja, president. Hij zei, man, weet Diamond. Zei Bush, Diamond. Als het om vandaag hier gaat, het ons geen problemen moeten zijn gehad. Je met hem mijn diepste regards. En die man komt terug hier in het land en hij denkt, hij kan die dingen gewoon niet. En toen je nou weer Europa toe gaat, denk je, wacht, nou vat even Koos samen. Maar hij zei niks van Koos. En dan komen we in Europa en daar in Italië samen op een of andere dag. En dan staan aan alle kanten van die straten waar die paus nou met zijn optocht voorbij komt. En die mensen komen nou met die klokken wel eens zo. En Koos staat niet laatst, maar toen Koos die paus zien. Toen deed hij onder die relings deur, tussen die mensen en aan die pad. En toen die paus van Koos zien. Toen raken in die hol, dat zij wat waai die huis. Wapper zo in die wind en die hol Koos tegemoet en hij val hem om je hals. En die lagen staan een Hollander. Staan laatst die man, hij zei, meneer, wie is die man met die wit gewaad wat voor Koos Koekemoer aangroet?